Mijn manager en die kwam met het idee. En die deed, deze voeren we samen met bananen. Ja, en 24 december kwam die de lucht in op YouTube. Ja. Voor de kerstdag, ik denk, alle mensen hebben genoeg van die kerstliedjes. Wij gooien er bananen tegenaan. Ja, wanneer krijg er niets. Kunstgebitten bakkie, oma op de fiets. Ja, het cirkeltje is rond. Eet veel bananen in je blote kont. Het was eigenlijk de bedoeling, we maken daar het eerste liedje van 2013 van. Maar toen vonden wij zelf het clipje zo leuk, dus wij en mijn manager en hij en zijn manager, dat we hebben gezegd voor de kerst, toen was het net klaar, we gooien het gelijk, slingeren het op YouTube. In Friesland heb je allemaal van die geheime zenders en amateurs in de lucht die marathonsuitzendingen verzorgen voor de kerstdagen en voor het oud en nieuw. Dus die begonnen massale bananenlied te draaien er in Friesland. Ja, jongen, het ging het hele land over. Nou, eigenlijk is dit, zal ik maar zeggen, de eerste keer dat we hebben toen die clip opgenomen. Dus dat hebben we samen gedaan. Maar nu dus eerst tussen de mensen. En ik vond het echt super. Ja, het is een carnavalsuitzending, dus mensen zijn allemaal uitzinnig. Mensen zijn aan het feest, hebben een biertje op, zijn allemaal leuk verkleed. En wij staan, we hoeven niet op een podium, dus we staan tussen de mensen. Dus dit was echt, ik vond het top. Ja, ik vond het leuk. Ook top, hoor. Ik kende niet alle filmpjes nog van Riens, maar ik kende wel heel veel. Maar bijvoorbeeld dat filmpje op de scooter. Ja, dat is volgens mij meer dan 5 miljoen keer bekeken. Ja, dat is 5 miljoen keer. 5 miljoen keer, dat gaat nergens meer over. Dus ja, hij was al bij de BBC. Bij de BBC was ik al, omdat het liedje Wie Agong de Jingle Bells hadden we voor de grap opgenomen in het Engels. Hadden we gewoon op YouTube gegooid er tussendoor. En een jaar later komt de BBC dus even langs. En ik heb ook gehoord dat ik alweer in de nieuwe tv-kantines in Bacarlo in die arena.